In deze video gaan we een basis API call maken. Wat gaan we daarvoor doen? Dus we hebben hier een mapje API. Daarin gaan we nog een mapje maken voor onze data. En in onze datamap gaan we hier get.json aanmaken. Hierin komt dan een array met objecten. En deze objecten bevatten allemaal ziezo een ID. Een ID zo, een ID dat een nummer is en een naam dat een type kat is. Ik ga hier even kijken. Ik had hier enkele katten openstaan. Dus we kunnen de American Bobtail en dan gaan we dit even kopiëren. En dan gaan we hier 2 en 3 van maken. We gaan hier met 3 katten doen. Dit is een Bambino. Of een Burman. En dan deze is Mies. Oké, dus nu hebben we in onze API map en bij de data een get.json bestand aangemaakt. En nu gaan we een app.js bestand aanmaken. En we gaan hier even naartoe gaan. De API npm init. Want we gaan hier enkele vragen beantwoorden. Dus ik ga deze gewoon even allemaal skippen. Dus oké, yes. En wij gaan hier in ons package.json enkele die gaan we hier een API application. De main is app.js of index.js, waarbij we hebben dus app.js gemaakt. Dan hebben we scripts. En dan hebben we hier start. En daemon app.js. En als we opzoeken wat deze daemon doet. Dan is dat deze. Ja, deze automatische reload. Dus we gaan deze straks installeren. Misschien kunnen we dat eigenlijk nu al doen. Dus hier gaan we. Zal geen daemon. En dan hebben we hier, dus we hebben deze script. Die auto mag hier veranderd worden in je eigen naam. Bij dat dan Sambrecht hier een MIT-licentie aan te kunnen. En dan ga ik hier npm install daemon. Dus die komt hier bij dev dependencies. En dan ga ik npm install express. Dit gaan we ook nodig hebben. En dan hier, dus deze zetten wij
onze dependencies. Ik ga deze wel misschien van plaats wisselen. Iets logischer. En ik ga hier nog enkele keywords toevoegen. En onze keywords zijn hier API en Express. Yes. Goed, en nu gaan we terug naar onze app. Wat gaan we daar schrijven? Is we beginnen hier met enkele dingen te importeren. Dus we gaan hier const express require express const get require en de naam van ons katten stand en const app is express uitvoeren. En dus goed. En dan gaan we hier zeggen, kijk, we gaan dingen ophalen van deze API. En van de gets. En dan krijgen we een request terug. Of een response. En deze hier. Deze response gaan we via JSON dus omzetten. En dus dit is gets. En dan zijn we hier ook van, kijk, get API get en duo.id. Dan gaan we hier gelijkaardigs doen. Maar hier gaat het verschil wel zijn dat we in plaats van gewoon alle katten willen, we willen een specifieke kat. Dus hier zeggen const id is request params. Dat zijn de parameters. En dan doen we hier detail get. En dan gaan we in deze gets gaan zoeken. En wat gaan we daar gaan zoeken? Of dat deze kat gelijk is de naam van de kat. Gelijk is aan de ID die we meekrijgen. Dus parse int ID. En dus met die express kunnen we eigenlijk een soort mini server opstarten. En dus dan kunnen we hier ook nog post doen. Dus. En deze gaan we momenteel niets meer doen. En dan gaan we hier zeggen, kijk, we gaan luisteren. Voor 3000. En
En hier schrijven server on. Alright. En dus hier nog een haakje vergeten. En wat kunnen we nu doen? We kunnen nu npm run. En dan kunnen we hier kijken bij ons package. We kunnen normaal zien start doen. Right, en nu gaan we naar ons localhost. 1000. En dus slash. En ik ga hier even kijken. Hier is natuurlijk cats. Oh. Cats. Dus hier moet je nog API cat schrijven. Alright, en dus hier zien we dus mooi onze cats. Dus als we een detail daarvan willen. Even vergeten, maar ik was dus hier. Had ik deze response.json detail cat te doen. En dus nu, als we hier van boven cats 1 doen of 2. Dus cats en dan de ID meegeven, dan krijgen we dus daar deze ID. En dan de details van die kat te zien.